Het is een heel tijd Noorderwind live. We hebben natuurlijk graag het podium bieden om jonge talenten. Maar leven de oren verhaal echt net via. En er is een heel bijzonder verhaal op dit stuit ondergang. Zo, 50 jaar film. Ja, nooitje 24. Wie er natuurlijk een top 40. En in die top 40, daar staat een prachtig nummer in van Fungus. Kaperenvaren. Ja, en dan komen we bij mijn gast van Joert. Sido Martens, want die ziet in Fungus. Daar hebben we wijdweidig alles even op praat. Voor de mensen die dat verhaal nog eens jaren willen, zorg even op youtube.com/Noorderwien naar het verhaal van Sido Martens. Luister in best, Sido. Ja. 50 jaar na dato, best hoe we bezig met dat nummer. Ja, nou vertel, ja, wat worst? 50 jaar na dato, het stier in de top 2000 altijd. Het zie je hier van 2000 tot 2010. En nou 14 jaar al net meer, zeg maar. Maar ik dacht vanwege het jubileum, wat zou het nou leuk zijn om dat ding maar in de top 2000 te krijgen. Ja, je had er in thuis, toch? Het is een arbeidsvitamine ding, hè, jerk dan van iedereen. En en iedereen die ik kijk, ik speel dan wel eens hier en daar en terug de jaren heen, want iedereen begint dan altijd over kapervaren. Ja, kapervaren, ja, Fungus. En dat heb ik destijds derde jongen Pinkpop en het wie geweldig en zo. Nou, dat is het natuurlijk. Kijk. En ik heb me er altijd eigenlijk van distancieerd letterlijk. Ik denk van, ja, ik zit niet meer in die band en het is al hier West en ik ben mijn eigen dingen bezig. Maar mijn eigen dingen en dat vind ik dan volle belangrijk. Dus wat West is West en we moeten vooruit. Of net? Ja, maar toch, er komt maar een tribute. Ja, nou ja, dat is min of meer, ik word net samen voorbij gingen litten, dat jubileum. En dan hier ik de oren ook al benadering. Maar die hier net zo prot nog doen. En ik heb hier ook wat argwage en wat frustratie oer en weer. En dat gebeurt altijd door rechten en jilt. En de kist dat wil je wel. Er verhoort ook helemaal niks in die muziekwereld, hè? Nooit wat. Nee. Maar dus dat slag het net. En toen dacht ik van, nou ja, dan ben ik toch wel eigenwijs. Dan doe ik het zelf al. En er komt een soort Fungus tribute. Maar 24% originele leden. Oh, dat vind ik wel een mooie hier trouwens. Nog een keer maar even de datum. En waar is het? 15 december op Stania staat Oensjerk. Nou kijk, en dan straks nemen we dat nog even een keer. Ja. Waarom naar jouw zondag? Wat voor tijd wie dat voor die? En wat gebeurde er toen je hem die hitlijst inging? Nou ja, dat weer verschrikkelijk. Dat weer geweldig eigenlijk. Het weer compleet onverwacht. Want wij weer een beetje een linkse bandjes maar Bots en dat soort bandjes wel. Ja, links mocht toch? Ja, links wie leading, hè? Ja. Nee, dat weer gewoon onverwacht. En wat weer geweldig dat wij een plaatmaatje en een platenmaatschappij die weer zo wel vertocht. En dat weer al je commissie en dan moest er niks meer te maken. Ja, dat mocht natuurlijk net. Nee. Serieuze muzikanten hier en dan niks meer van dwang leveren. Maar uiteindelijk is er dan toch top-pop en Pinkpop weer dan natuurlijk wel geweldig. Wat wie er nou eerst? De hit en daarna Pinkpop? Of wie er eerst Pinkpop? Nee, wie eerst Pinkpop. In juni weer dat. En de plaat kwam uit in september of zo. De LP. En daar kwam de single van af. En toen was het een hit. Dus nou ja, die hebben we helemaal net verwacht hier. Dus dat kwam eens wat hoe het mot, hoe het in het fysiek. Ja, hier een soort sterrenstatus, of net? Nee, ik de meeste net en ik heb niet. Nee, maar dat weer wel zo dat als de naai dan weer een top op west en de naai de optredens, dan zie je ze gewoon wel oren meesken. En jongere meisjes, famkes die dan die teksten maar jongen, de opzicht wie dat wel komisch. Mannen met baarden, ja, mannen met baarden. Ja. Hast je ooit een Burt Horn, Sido? Nee, een flasbut. Ja, nou, zoiets is nou. Het is voor jou een steert het al. Dit. Ja. Als je ik heb je nooit net skeerd. Nou, nooit beskeerd, ja, prachtig mooi. Ik merk het wel een beetje. Er zit er wat dubbel in dus. Aan de ene kant zei dus van de Fungus-periode ga ik afsluiten. Ik heb mijn eigen muzikale carrière als producent, als creatief. Maar toch zit je anno 2024 voor hoe dat noemen te praten. Ja, omdat het toch is als de romsjost, hè, ik ben 74 dit hier, en dat is echt wel een beetje een mijlpaal. Usheid weer zo'n 50, dat vond ik wel weer grappig. Is die zo'n 50 won, dus ik nou 74. En dat liedje is 50 hier verlien. Ik denk van ja, ik ben het al echt wel grutskop natuurlijk. En daar is ook niks mis mee, toch? Nee, er is helemaal niks mis mee. Het weer een vreemde eend eigenlijk dat noemen. Want het is helemaal niet specifiek of zo. Het past er helemaal nergens in. Maar dat weer toch, en misschien is het dat ook wel de reden dat het dan een hit wordt. En dan past het ook mooi in Noorderwien, anno 2022. Nou, we moeten met z'n allen op Kapervaren stemmen dus. Ja, ik heb lijstduwers. Ja, daar weet ik hiervan, hè? Daar wist er ook in van. En Dolph Jansen komt nog, en Jan Smeets komt nog. En dan wat oren meisjes. En wat ik nog wel grappig vond, misschien kan ik het anders dat DJ Paul Elstak... Die zie het bij de Top 2000 quiz en die zei het eerste singeltje wat ik kocht weer Kapervaren van Fungus.
Nou, dat vind ik toch wel weer geweldig. Ik ben ervoor om dat weer om te krijgen in het statuut. Dus dames en heren, stemmen op Kapervaren. Hiet hij in de nee of de moderne titel Kapervaren of net? Dat is gewoon echt het officiële titel. Want meestal er even Ja, een nog stukje- steeds. Ja, nog steeds. Ja, nee, maar mensen maar dat niet tikken. Ja, hij staat niet op de lijst, hè. Het is een vrije keuze. Ja, daarom. Kapervaren, even goed schreeuwen. Ja, kaper en varen, fungus. Van de band Fungus. Net Sidomatis, maar band Fungus. Ja. Zullen we even, ik geloof dat is wat een ongepaste tekst. Ik heb nog een paste tekst, een beetje een lange tong naar de top toe. Want nou, dat wist ik wel, er staan altijd dezelfde trein noemers een beetje in. En misschien dat het wel stiet dat er een frisse wind terug in gaat. Ik ben er helemaal voor. Uit 24, zo fris is er natuurlijk net meer die wien. Ik vind het wel heel mooi om te kennen. Dames en heren, dit is hij. Kapervaren live in Noorderwien. Hotel Californië is uitgewoond, het lied is al te vaak gekroond. Sloop die bouwval de fikker in, gun mannen met baarden een nieuw begin. De Eagles verloren hun veren al lang, plak die hit achter de hand. Boheemse sprookjes van Killer Queen, ik heb ze gehoord, ik heb ze gezien. Jan Piert, Joris en Corneel, later van sprookjes weinig geel. Marie-Antoinette krijst heel luid, ik eet voortaan wel scheepsbeschuit. Stairway to Heaven, ik dacht het niet. Nooit meer op nummer 1, 2 of 3. Een roltrap naar de hel, het hele stel. Kaperen varen op 1 en snel. De top 2000, een frisse wind. Vindt ook de oudste man met baard de Sint. Al die willen te kaperen varen, moeten mannen met baarden zijn. Jan, Piert, Joris en Corneel, die hebben baarden, Jan, Piert, Joris en Corneel, die hebben baarden, ze varen mee. Die hebben baarden, ze varen mee. Die hebben baarden, ze varen mee.